In deze tutorial zie je in 3 minuten welke belastingaangiftes je moet doen, wanneer en nog wat slimme trucs. Hoi, ik ben Nikki. Dit is mijn bedrijf, Peperdork. Wij doen de boekhouding voor kleine ondernemers. En in ruil daarvoor krijgen we geld. Handel! En omdat je dus handelt, moet je daarover betalen aan de Belastingdienst. Het kan ook zijn dat je wat terugkrijgt. Hoe dan? Let op. Van al die betalingen in of uit je bedrijf doe je aangifte via een online belastingformulier. De Belastingdienst berekent dan hoeveel je terugkrijgt of hoeveel je moet betalen. En als je het niet goed doet, dan krijg je een boete en dat wil je natuurlijk niet. Je doet altijd aangifte, ook als je niks hebt verdiend. Als ondernemer doe je voor 2 dingen belastingaangifte, namelijk de BTW-aangifte en de aangifte inkomstenbelasting. Eerst de BTW-aangifte, want die doe je het vaakst. 4 keer per jaar, elk kwartaal dus. Over je omzet vraag je 21% BTW aan je klanten. En die mag je niet houden, maar die moet je betalen aan de Belastingdienst. Soms is het ook 9% en soms is er helemaal geen BTW. Kijk hier hoe het zit voor jouw bedrijf. Hoe doe je BTW-aangifte? Je kunt je aangifte zelf online doen op belastingdienst.nl. Je inloggegevens heb je na je KVK-inschrijving van de Belastingdienst gekregen. Je kunt ook aangifte doen via je boekhoudpakket of via een boekhouder. Dat is dus wat wij doen. Je betaalt de Belastingdienst de BTW die je ontvangt van je klanten, min de BTW die je zelf betaalt aan andere bedrijven. Zoals de BTW van je telefoonabonnement. Je hebt na afloop van het kwartaal 1 maand de tijd om je aangifte te doen. Maar een slimme truc, download de app BTW Alert van de Belastingdienst, zodat je automatisch een reminder krijgt wanneer je weer aangifte moet doen. En dan nu die andere aangifte die je moet doen, namelijk je inkomstenbelasting. Die hoeft maar 1 keer per jaar, maar let op, want dat is wel een ingewikkelde aangifte. Je betaalt een percentage over je winst van het afgelopen jaar, dus over je omzet min je kosten. Soms kun je dit bedrag kleiner maken met aftrekposten. Check deze link voor meer info daarover. Je hebt tussen 1 maart en 30 april de tijd om de aangifte te doen. Vergeet niet om geld opzij te zetten voor zowel je BTW-aangifte als je inkomstenbelasting. Zo zit je altijd safe. Zo, jij kan nu aan de slag met je belastingaangiftes. Ik ga weer ondernemen.